Hoe zou het zijn om zelf bekend te zijn en op zo'n groot podium te staan? Dat mensen dan een spandoek maken met jouw naam erop. Dat zou jou nog best wel kunnen gebeuren als je straks musicalster wordt. Het is niet voor niets, hè, dat Maurice jou die hoofdrol heeft gegeven en niet Sally. Ik kan nog steeds niet geloven dat ik straks ga optreden. Ik word zelfs een beetje misselijk als ik eraan denk. Ik ben ook misselijk. Ik dacht dat ik ziek werd, maar misschien komt het dan toch ook door de zenuwen van de musical. Ik heb eigenlijk hetzelfde. Ik ben ook al een paar dagen echt misselijk. Zou ik dan ook zenuwachtig zijn? Ik heb niet eens een grote rol. Een beetje meer naar rechts. Naar rechts. Ja, als jij nou eerst even recht houdt. Je kijkt ineens een stuk minder vrolijk. Ben je wel blij dat het uit is met Liam? Ja, ik snap er ook niks van. Ik mis hem best wel. Hij was toch wel echt mijn maatje. Maar nu ben ik je maatje. Ja, dat is ook zo. Maar sinds ik terug ben van kamp, krijg ik echt geen hap meer door mijn keel. Oh, daarom ben je misselijk. Ik snap het al. Je bent verliefd. Dat weet ik, omdat ik er zelf ook last van heb. Vooral als Mick in mijn buurt is en zo naar me kijkt. Als je verliefd bent, dan kan je bijna niet meer eten. En dat komt door al die vlinders in je buik. Er is gewoon geen plek meer voor eten. Daar kun je misselijk van worden. Hoe kan ik nu ineens verliefd zijn op Liam? Ik heb het hele kamp mijn best gedaan om weer verliefd te worden. En het enige wat er gebeurde was dat ik me ging ergeren. En dan ben ik nu ineens verliefd. Dat is toch stom? Hoe weet jij dat trouwens, dat als je geen hap meer door je keel krijgt, dat je verliefd bent? Heb jij misschien ook last van vlinders in je buik? Sorry. Ik krijg ook echt al dagen geen hap meer door mijn keel. Vooral als Sally in de buurt is. Ben ik dan ook verliefd op Sally? Je ziet er eigenlijk best wel leuk uit, Imke. Inderdaad, veel beter dan die look die Sally had gegeven. Dit past veel beter bij je. Dank je wel, maar mijn haar zit gewoon nog zoals Sally het had gedaan, hoor. Heb je Sally eigenlijk nog gezien na kamp? Hebben jullie nog video's opgenomen? Ik heb Sally eigenlijk vandaag ook nauwelijks gezien. Helpt ze überhaupt wel mee met voorbereidingen? Zou wel echt iets voor haar zijn om haar handen niet meer vuil te willen maken, nu ze geen hoofdrol heeft. Ik ga haar wel zoeken. Ik was echt boos op Rosalie toen ze dat zei over Sally. Het is echt niet zo dat Sally nooit wil helpen. Maar de rest van de klas wil haar alleen maar als een trut zien. Dat is toch gemeen? Dit is groep 8 van de Eenhoornschool uit Woerden. De klas gaat op musicalkamp om een eindmusical in te studeren en krijgt daarbij hulp van de professionals uit het musicalvak. Dit is de eindmusical. Oh, hier ben je. Wat is er aan de hand? Niks hoor. Je ziet toch dat er iets aan de hand is? Imke was wel de enige die nog met me wilde praten op kamp toen iedereen boos op me was. Maar misschien is het eigenlijk ook wel goed om er met iemand over te praten. Ik heb tegen mijn moeder verteld bij terugkomst van kamp dat ik de hoofdrol zou hebben. Maar dat het nog een verrassing was welke. Ik durfde gewoon niet tegen mijn moeder te vertellen dat ik een bijrol heb, de moeder van Imani. Ze zou vast teleurgesteld zijn. Zij denkt dat ik de rol van Imani speel. Ik durf alleen niet tegen haar in te gaan. Ze is zo gelukkig dat ik Imani speel. Ik had eigenlijk gehoopt dat er iets zou gebeuren met Rosalie. Waardoor ik wel de rol kan krijgen. Ik had echt gehoopt dat Rosalie misschien ziek zou worden of zo. Een beetje lullig misschien. Maar mag ik ook een keer geluk hebben? Ik snap dat dat lastig is. Je wilt je ouders nooit teleurstellen. Maar je hebt toch nooit gezegd dat je rol echt had? Nee, maar ik heb het ook niet ontkend. Ja, dat is misschien niet zo handig. Maar ze zal vast wel trots op je zijn. Het is je moeder. Mijn moeder is eigenlijk altijd trots op mij. Volgens mij is Sally haar moeder best wel streng voor haar. Wil Sally niet zo verdrietig zien? Eigenlijk wilde ik haar heel graag een knuffel geven. Ik ben eigenlijk wel opgelucht. Bedankt. Misschien had je wel gelijk. Misschien had ik er gewoon niet zo moeilijk over moeten doen. Waarom zocht je me eigenlijk? Gewoon. Ik vroeg me af of je nog mee kwam helpen verven en zo. Oké, is goed. Let's go. Ik vond het heel fijn dat ze me zo vastpakte. Maar ik durf eigenlijk echt niet te zeggen dat ik een beetje misselijk ben door haar. De klas is druk bezig met de laatste voorbereidingen voor de musicalopvoering. Hey. Ziet er goed uit, dat jasje. Ja, dankjewel. Top. Ja, ik wil van Rico echt zo'n stoere manager maken, weet je wel. Hey, ik ben blij dat je uiteindelijk je plek in de musical hebt gevonden. Ja, ik ook. Ik had het niet verwacht. Ik van mezelf eigenlijk ook niet. Dat heb ik allemaal aan Rosalie te danken. En heb je Rosalie er alles voor bedankt? Als Rosalie er niet was geweest, was ik waarschijnlijk naar huis gestuurd. En dat had ik toen wel chill gevonden, maar achteraf niet meer. Acteren is vet leuk, dus dat is wel een bedankje waard. Nee, nog niet. Zal ik het echt doen?
Ja, ik had er een hard hoofd in dat het ooit nog goed zou komen. Maar ik moet hem nageven. Hij doet het hartstikke leuk. Ik snap dat een downtje als jij graag in de spiegel kijkt. Maar mag deze manager ook wat aandacht? Ik wil je even bedanken voor dat je me hebt gesteund. En eigenlijk ook een beetje hebt gepusht. Maar zonder jou was ik nu gewoon thuis en niet op school. Door jou ben ik erachter gekomen dat ik acteren superleuk vind. En dat leuke dingen met de klas doen ook super tof is. Dus bedankt. Ik ben heel blij dat je blij bent met je rol. Maar geen dank. Waarom deed je het eigenlijk? Omdat ik verliefd op je ben, Mick. Dat kan ik natuurlijk echt niet tegen hem zeggen. Nou ja, ik wilde dat gewoon iedereen bij elkaar bleef voor de musical. We hebben het toch met z'n allen gedaan, al jaren. Het zou stom zijn als er één iemand niet bij is. Ja, snap ik. Oké, genade, genade. Heel even was ik dat gedoe van mijn moeder en die rol vergeten. Imke is toch eigenlijk wel echt een vriendin geworden. Had ik echt niet verwacht. Je ziet er trouwens leuk uit vandaag. Je hebt echt een beetje je eigen stijl gevonden. Dank je wel. Nou, dat heb ik eigenlijk aan jou te danken. Oh, in dat geval, graag gedaan. Ik moet je eigenlijk iets vertellen. Oké. Ik ben je de afgelopen tijd best wel leuk gaan vinden. Oh, ik ben jou ook meer als vriendin gaan zien. Ja, misschien bedoel ik wel meer dan gewoon leuk. Meer dan gewoon leuk? Wat bedoelt ze daarmee? Hoezo meer dan gewoon leuk? Je bedoelt leuk, leuk. Dat weet ik dus niet zeker. Dus dat is de reden waarom je me wilde helpen. Denk maar niet dat ik jou leuk vind of zo. Wat heb ik me in jou vergist, zeg? Dat ging echt helemaal niet zoals ik het had gepland. Ik weet niet eens zeker of ik wel verliefd ben. Maar ik vond gewoon dat ik eerlijk moest zijn en het moest zeggen. Eindelijk is het zover. Vandaag gaat groep 8 hun eindmusical opvoeren in een echt theater. En ook de coaches hebben er super veel zin in. Iedereen is gelukkig negatief getest, dus de musical kan gewoon doorgaan. Ik ben bijna nog zenuwachtiger dan die kinderen zelf. Nou, ik ook. Maar niet voor de musical, dat komt wel goed. Waarvoor dan? Hey, gaat het wel? Ik denk niet dat ik het kan. Ik ga alles verkeerd zeggen en de hele musical verpesten. Ze kunnen het beter zonder mij doen. Zo heb ik Liam nog nooit gezien. Best wel zielig. Hij heeft het dan misschien wel uitgemaakt, maar dat betekent niet dat ik hem niet hoef te helpen. Hé, hey, je hoeft je echt niet zo zorgen te maken, hè? Ik heb echt gezien, je bent de beste Jake van allemaal. En straks, als je op het podium staat in de spotlights, dan ben je echt wel al je zenuwen vergeten. Weet je dat zeker? Tuurlijk. Ik heet toch als de beste. Ik vraag me wel echt af of ik ook zo tof had gereageerd als Puk, als zij het met mij had uitgemaakt. Ze had ook gewoon kunnen hopen dat ik af zou gaan. Dank je, Puk. Ik ben echt blij dat je niet meer verdrietig bent. Ik hoop gewoon dat we vrienden kunnen blijven. Natuurlijk blijven we vrienden. Ik ken je niet voor niets al zo lang. Ik was alleen een beetje geschrokken toen je het uitmaakte. Begrijp ik wel. Succes straks, je gaat het rocken. Ik ben echt blij dat je niet meer boos bent. Ik ook eigenlijk. We moeten toch nog samen op vakantie. Ik ga Mick snel zoeken voor een laatste repetitie. Hey, heb jij al pizza gehad? Oh nee, je kon toch niks door je keel krijgen? Nou, ik heb eerlijk gezegd best wel een beetje honger. Kom hier met de pizza. Wat heb jij ineens? Ik heb met Liam gepraat. We blijven gewoon vrienden. Ik voel me ineens een stuk beter. Misschien was ik alleen maar misselijk omdat ik bang was om Liam kwijt te raken als vriend. Ik ben blij dat we weer oké zijn. Zullen we die tekst nog één keer oefenen? Moet dat echt? Je kent je tekst toch wel? Is er wat? Je kijkt zo bezorgd. Neem je gewoon niet te veel hooi op je vork, lieverd. Maak je nou geen zorgen, mam. Ja, ik ben doodmoe. En ja, het is een beetje veel soms. Maar ik leef wel mijn droom. Is dat niet geweldig? Waar is mijn prachtige Imani? Imani? Kunnen we even praten, mam? Wat heb je aan, lieverd? Dit is niet echt een Imani-waardige outfit, hè? Nee, klopt. Ik speel Imani helemaal niet. Ik speel de moeder van Imani.
Ik schaamde me kapot. Alle andere ouders zitten gewoon netjes in de zaal, maar mijn moeder moet natuurlijk weer met een enorme bos bloemen binnenkomen lopen. Ik wilde het haar wel gaan vertellen, maar dan ergens waar niemand anders in de buurt was. Wat zeg je nou? Ik heb al die coronatesten betaald en dan speel jij niet de hoofdrol? Belachelijk. En je hebt dus tegen mij gelogen. Ik heb niet echt gelogen. Ik heb het verzwegen. Ik wist niet hoe ik het moest vertellen. Ik was bang dat je teleurgesteld zou zijn. Nou, dat kan je wel zeggen, ja. Hoe heb je dat dan voor elkaar gekregen? De moeder van Imani? Wat een vernedering. Het is best een grote rol. Nou, dat gaan we dus niet doen. Dan maar geen musical. Pak je spullen maar, we gaan. Ik wist dat de moeder van Sally streng was, maar dit gaat wel heel ver. Ze is gewoon echt boos dat Sally die hoofdrol niet heeft. Nu snap ik eigenlijk ook wel waarom Sally zo bitchy op kamp deed. Als je moeder zo'n druk op je legt. Oh, hoi. Waar ga je naartoe? Naar huis. Waarom ga je naar huis? Ik heb het eindelijk aan mijn moeder verteld. Alleen nu mag ik niet meer meedoen met de musical. Wat? Dat is echt vet oneerlijk. Je bent super goed bij die rol. En dat is echt niks om je voor te schamen. Vertel dat maar aan mijn moeder. Ik zou gewoon willen dat ze me eens zou behandelen als een normaal kind. Als jij mee wilt doen aan die musical, dan moet je dat gewoon doen. En dan ziet je moeder vanzelf hoe goed je bent. En dat zeg ik niet omdat ik verliefd op je ben. Ik weet namelijk niet eens of dat wel zo is. Het is allemaal best wel nieuw voor me, snap je? Jij hebt natuurlijk duizenden vriendinnen, maar ik heb nog nooit iemand gehad die mijn haar wilde doen of gewoon met me praten. Ik heb eigenlijk ook geen vrienden. Nou, geen echte vrienden dan. Ik ben alleen maar druk bezig met social media en zogenaamd leuke dingen doen. Maar eigenlijk is het toch veel leuker om gewoon samen lol te maken in plaats van voor duizenden volgers allemaal domme dingen te doen. Zonder jou was kamp echt stom geweest, denk ik. Dan was ik de hele tijd alleen. Voor mij ook, zeker weten. Dat is wel echt zo. Zij is er steeds voor mij geweest als ik chagrijnig was en zo. En mocht ze verliefd zijn op mij, kan zij er natuurlijk ook niks aan doen. Ik heb het gewoon allemaal niet meer zo helder. Ik weet niet precies wat ik voel en het is best wel verwarrend. En ik snap ook echt heel goed dat jij niks voor mij voelt. Maar ik hoop wel dat we gewoon vriendinnen kunnen blijven. Ik ook. Bij jou kan ik gewoon eindelijk mezelf zijn. Het lijkt wel alsof jij de enige bent die de echte Sally ziet. Dan wordt het tijd dat je de echte Sally aan iedereen laat zien. En vooral aan je moeder. Je hebt gelijk. Ik moet voor mezelf opkomen. Ik ben blij dat Sally en ik het hebben bijgelegd en dat we nu vriendinnen zijn. Ook al is ze niet verliefd op mij. Sally kan zich echt niet meer terugtrekken nu. Dan missen we een rol. We staan op het punt om te beginnen. En dan loopt die hele musical in de soep. Nee. Kan me niks schelen. Had je de rol van Imani maar Sally moeten geven? Schat, daar ben je. Kom, we gaan. Nee. Ik ga de moeder van Imani spelen. Rosalie is supergoed als Imani. En ze heeft het verdiend. Doe niet zo raar. Sinds wanneer zijn wij tevreden met een bijrol? En wat moet die Insta-volgers hier wel niet van denken? Het kan me echt helemaal niks schelen wat zij ervan denken. Sterker nog, ik ga het ze nu vertellen. Hi, ik ben helemaal klaar met die stories. Ik wil gewoon weer een normaal leven. In plaats van een nep leventje op Instagram. Want dat is het. Nep. Ik ben heel erg blij met jullie steun, maar morgen verwijder ik mijn account. Lieverd, ik wist helemaal niet dat je het er zo over dacht. Ik dacht dat dat echt was wat je wilde. Misschien eerst wel, maar ik besef me nu dat vrienden veel belangrijker zijn dan Insta-volgers. Kunnen we dan nu met de musical beginnen? Ja. Nou, schat. Heel veel succes. Ik ben trots op je. Ik had echt geen idee dat Sally zich zo voelde. Ik had gewoon eerder moeten zien dat ze niet zo lekker in de vel zit. Ik schaam me nu wel dat ik hem zo heb laten gaan. Jongens, daar gaan we. Allemaal naar het wiel. Kom. Lieve allemaal, ik wil jullie heel veel toi-toi wensen. Ik weet zeker dat het straks helemaal goed gaat komen. Dus zet hem op en geniet vooral. Oké? Oh, wat vind ik het leuk om jullie weer te zien. Oh, jeetje. Ik wilde de voorstelling natuurlijk niet missen. Dus ik ben speciaal uit Duitsland gekomen om jullie eindmusical te zien. Ik heb er zoveel zin in. Ga genieten, hè? Heel veel toi-toi-toi. Zet hem op. Kom op. Yeah.
wat jij niet ziet. Ik ben in love, maar je ziet het niet. Jij bent alles waar ik van geniet. My one and only love, mijn hart te diep. Ik voel mijn hart, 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 slag, wow. Ik voel mijn hart, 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 slag, wow. Ik voel mijn hart, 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 slag, wow. Als je maar even naar me kijkt, word ik verlegen jou blijkt. Ik heb butterflies, butterflies. Je weet niet wat je doet. Ik heb butterflies, butterflies. Je weet niet hoe dat voelt. Ik heb butterflies, butterflies. Het kind is gesloopt. Ze is al 4 maanden op tour. Soms weet ze niet eens in welke stad ze is. Dat valt wel mee, mam. En ik wil mijn fans niet teleurstellen. Ja, en er moet nog nieuwe content op Instagram worden gezet. Denk je wel een beetje aan jezelf, lieverd? Kijk, daar zijn ze al. Kom maar. Hallo, wat leuk om jullie hier te zien. Ik ben heel erg blij om jou in het echt te ontmoeten. Soms maak ik me echt zorgen om haar. Ja, dat snap ik. En daar ben je ook een moeder voor. Alleen, ja, ze moet het gewoon nog 3 weken zien vol te houden. En morgen wordt echt heel belangrijk, want dan nemen we de tv-registratie op. Dan moet je haar morgen wel echt de hele dag rust gunnen. Ach kom, het is een jonge meid. En die kan heus wel tegen een stootje. Ik kijk graag 's avonds laat nog tv. En de volgende dag lekker slapen tot 2. Werken dat komt later wel mijn leven is van. Ja, de wereld aan mijn voeten is niet wat ik kan. Ik ben een teenager. Ik doe wat ik wil, maar ik blijf niet meer stil, no way. Hey, ik ben een teenager. Heb je het koud of zo? Are you not Dutch? Where do you come from? Nee, gewoon Nederlands hoor. Oh, krijg nou wat, je bent een meid. Door de mand gevallen. Hé, hey, je komt me bekend voor. Kom je uit Amsterdam? Nee, Arnhem. Oh, ik dacht even een meisje van mijn school, maar dat ken ik je toch niet. Jij dacht natuurlijk makkelijk even Citric. Nee hoor, ik dacht iets heel anders. We can be the stars to shine. Light up any dream. Laat de sterren zien. We can be the stars to shine. Als we samen zijn. Dit is voor jou en mij. We are all stars. Make it all shine. We can be the stars. Het ging zo goed. Ik wilde het voor altijd en eeuwig blijven doen. Nu weet ik het zeker. Ik ga een musicalopleiding doen. Dat was echt zo gaaf. Ik vond het acteren tijdens de repetities al vet. Maar met publiek erbij, ja, het maakt het gewoon echt helemaal af. Het was echt superleuk om dit met de hele klas te doen. Dit was echt zo tof. Zo jammer dat het alweer voorbij is. Zo gek dat dit alweer het einde van ons groep 8 is. Ga iedereen zo missen? Het was misschien niet de rol waar we voor gingen, maar wat heeft ze het goed gedaan. Ik ben zo trots op Sally. Hey, goed gedaan, Nick. Ik had er niet heel veel vertrouwen in eerst, dat zeg ik je heel eerlijk, maar echt gefeliciteerd. Dank u wel. Hey, Mick speelde zo goed. Ik ben echt alleen maar verliefder op hem geworden. Gefeliciteerd, je was echt heel goed. En ik weet gewoon zeker dat je later een superster gaat worden. Dank je. Je was zelf ook vet goed. Het ging gewoon allemaal fantastisch. Ja. Ik wist helemaal niet dat Rosalie me leuk vond. En nou helemaal niet dat ik haar leuk vond. Ik bedoel, leuk, leuk. Dit is echt de beste dag ooit. Mick vindt mij ook leuk. Heb je nog wat te doen vanavond? Nee, ik heb niets te doen. Zullen we dan... Tja, wat doe je eigenlijk op een date? Gamen? Nou, ja, kan toch? Is goed. Ik vind het goed, maar dan moet je het me wel leren. Jongens en meisjes, er staat voor jullie allemaal wat te drinken en wat lekkers in de artiestenfoyer. Want wij hebben wat te vieren. Sam en ik, wij zijn verliefd. Wil je de musical zien? Ga dan nu naar z.nl/endmusical.